Nou, dit is het. Dit is mijn passie, mijn grote droom. Ja, hier heb ik dus ook echt alles voor over. Dromen najagen. Het is iets waar mijn generatie mee is opgegroeid. Je kan alles worden wat je wil en altijd je hart volgen. Maar hoeveel risico moet je nemen om je dromen na te jagen? En wat als het misgaat? Er zijn in Nederland 5500 piloten. Daarvan zijn er ruim 1000 werkloos. 1 op de 5 dus. Het is vervelend, maar ze hebben nog een ander probleem. Want de opleiding tot piloot is peperduur. Piloten hebben aan het eind van hun studie gemiddeld 150.000 euro studieschuld. De afgelopen jaren zijn er eigenlijk veel te veel piloten afgestudeerd, terwijl er eigenlijk helemaal geen banen voor hun zijn. Hier zitten de jonge piloten zonder baan. De markt trekt wel weer wat aan, maar dit geldt voornamelijk voor piloten met ervaring. Unfortunately, not at this stage. At this stage, we are looking for experienced pilots. Goedemiddag, Univé Schade met Joram de Vries. Ik heb wel natuurlijk dat ik zo nu eens dan eens denk van, ja, waarom zit ik in een callcenter terwijl ik een vliegopleiding achter de rug heb? Waarom zit ik nog niet in een vliegtuig? Oké, ga ik dan even meekijken. Heeft u misschien voor mij het schadenummer? Kijk, perfect. Dan zijn we er meekijken. Zie ik inderdaad een auto. Het ging op parkeerschade. Perfect, nou gaan we meteen expertise voor u inplannen. Pak hem er even bij. Had u ook een specifieke datum in gedachten? Joram is mijn broer. Ook hij heeft het risico genomen om de opleiding tot piloot te volgen. Maar om zijn enorme studieschulden af te betalen, werkt hij veel bij callcenters. Eerst bij de ANWB, toen bij de ING en inmiddels bij Univé. Ik zit gewoon op de klantenservice. Wat wij vooral doen is de schademeldingen. Het is niet wat ik natuurlijk wil uiteindelijk, maar ja, voor nu, ik vind het hartstikke leuk werk. Ik heb ook het idee dat het nog best wel belangrijk werk is. Joram werkt fulltime en voor een jongen van 23 verdient hij redelijk. Toch zie ik dat hij vaak uitnodigingen om uit te gaan afslaat. Er blijft namelijk weinig geld over om leuke dingen te doen. Want iedere maand moet de lening bij de bank worden afbetaald, inclusief rente. Het is best, wat dat betreft best een last. Je ziet veel vrienden die ook wel werken, die wel kunnen uitgaan. Dus ze gaan vaak op reis en dat soort dingen. En dat zijn toch dingen die ik moet laten schieten. Omdat ik gewoon continu met die hoge maandelijkse kosten al zit van de opleiding. Nou ja, als ik een vliegbaan aangeboden krijg, dan ben ik hier natuurlijk wel snel weg. Want dat is toch iets waar je je opleiding voor hebt gedaan. Dus waar je de kans krijgt, dan is dat wel het eerste wat ik aanpak natuurlijk. Perfect, weet niet of je verder nog vragen had? Oké, in dat geval wens ik een hele fijne dag en een heel fijn weekend. Ik heb natuurlijk een hele leuke tijd gehad hier, maar uiteindelijk is natuurlijk het doel inderdaad om ook gewoon aan het vliegen te zijn straks. En ik heb eigenlijk de pech gehad dat ik natuurlijk ook in een tijd eruit kwam waarbij het gewoon niet echt heel erg lekker liep qua baan in de luchtvaart. Nou is gelukkig wel zodat het de laatste tijd wat meer aantrekt, dus ik heb nog steeds goede hoop op dat ik binnenkort ook wel aan het vliegen ben. Ondanks dat Joram zich er diep voor in de schulden heeft moeten steken, noemt hij de opleidingstijd de mooiste van zijn leven. Hij vertelt er samen met zijn opleidingsvriend Gert-Jan over in Oxford, de stad waar zij een groot deel van de opleiding hebben gevolgd. Je doet alles zelf. Je hebt geen zorgen, geen financiële zorgen nog. Ja, wat dat betreft, het was echt alleen maar heel veel studeren en de momenten die je vrij had, was het echt gewoon lang levende lol eigenlijk. Ja, je bent heel vrij in wat je doet, ja. Wat zijn zorgen die jullie nu dan wel hebben, die jullie toen niet hadden? Ja, toen ik met mijn baan begon, had ik alleen een seizoenscontract van 1 jaar. Dus ik wist nog niet zeker of ik wel bij mijn bedrijf mocht blijven of niet. Nu heb ik gelukkig een permanent contract, dus die zorg is al iets minder. En het is nu voornamelijk het afbetalen van een lening met een hele hoge rente. Dus ook jij, ondanks dat je al een baan hebt, maak je nog wel druk om die lening? Ja, ik zit nog steeds te kijken voor de volgende 15 jaar dat de lening er is. Het is heel veel geld en dat gaat helaas niet zomaar weg. Gert-Jan heeft dus al wel een vliegbaan. Ik vraag me af hoe dat voor mijn broer is. In hun favoriete pub in Oxford vraag ik ze ernaar. Kijk, voor Gert-Jan ben ik natuurlijk hartstikke blij, want dat gun ik hem absoluut. Maar ik bedoel, voor mezelf is het soms best frustrerend natuurlijk dat ik zelf nog geen baan heb als vlieger. Ik weet dat Joram ook heel enthousiast is over vliegen, luchtvaart in het algemeen. En dat is ook heel goed voor onze vriendschap. Ik denk als ik dat inhoud, dat
daarmee de vriendschap ook een beetje ondermijnt. En waarom denk je dat jij wel al een baan hebt en Joram nog niet? Ja, ik denk dat zodra je afstudeert is het heel lastig om een baan te vinden. En dan komt het eigenlijk neer op timing en heel veel geluk. En Joram die was iets later dan mij klaar. En dan, ja, dan heb je vaak het geluk niet dat de kansen er niet zijn. Op Jorams kamer is duidelijk te zien waar zijn passie ligt. En vanaf deze plek stuurt hij dan ook de vele sollicitaties naar airlines in de hoop een positief bericht te ontvangen. Wat ben je aan het doen? Ik ben momenteel aan het solliciteren voor een vliegbaan. Dus ik ben allerlei verschillende airlines aan het aanschrijven. Wat voel jij op het moment dat jij zo'n sollicitatie eruit stuurt? In eerste instantie was het natuurlijk, als je net klaar bent, je stuurt ze eruit en dan hoop je er gewoon op dat je snel wat terugkrijgt. En misschien heb je dan al heel snel een baan. En nu is het eigenlijk steeds mijn automatisme. Ik solliciteer op zich nog steeds wel met enthousiasme natuurlijk. Maar ja, ik bedoel, het gevoel is wel wat minder geworden. Is er nou bij veel sollicitaties dat ze heel veel uren vragen? Over het algemeen worden er vaak wel uren gevraagd. Nou heb je op deze site toevallig ook een onderdeel met low-hour pilots. In principe zijn dat airlines die vragen naar piloten met een stuk minder uren. Maar zoals je ziet is die lijst niet heel erg lang. En dan gaat het hier om piloten met minder dan 1000 uur. Hoeveel vlieguren heb jij nu? Ik zit nu op zo'n 446 uur. Dat is het mijn totaal, zeg maar. Dus dat houdt in en uren in de simulator en actuele vlieguren. Is dat weinig om aan een baan te komen? Ja, kijk, qua simulatoruren zit ik juist vrij hoog. Maar qua actuele uren zit ik eigenlijk gewoon nog op een beetje op wat ik heb gekregen tijdens de vliegopleiding. En dat is eigenlijk gewoon te weinig. En ik zag hier ook een boekje liggen. Mm-hmm. Wat is dat? Het is een boekje waar ik vooral in bijhoud eigenlijk wat ik ook nog mijn ouders schuldig ben. Dus dat is eigenlijk kosten die mijn ouders hebben voorgeschoten en die ik graag wil terugbetalen. Moet dat van papa en mama? Nee. Ik heb zelf wel afgesproken eigenlijk met pap dat ik dat wil. Dus dat ik het wel terug wil betalen, maar ja, op zich, het is niet zo dat ze erom zitten te vragen of zo. Dat is het echt niet. Van Stadskanaal gaan we naar het noorden, gaan we naar de Dollard. Hier. Gaan we vervolgens om de CTR van Eelde heen. Dan gaan we hier net aan de kust langs. En dan gaan we zo hier de corridor in naar Ameland. Ik blijf proberen tot ik een baan heb. Ik bedoel, als je met je 30ste nog steeds geen baan hebt als vlieger, is dat heel frustrerend. Maar ook als ik 30 ben, dan zie ik mezelf nog steeds wel proberen. Het is niet zo dat ik op een gegeven moment ga zeggen, dit is het, ik hou ermee op.